Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Beter let als net, zei de skipper. En hij gong te betiet hoe de start. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal dat Joet van de Tjoekemar bij Ichten-de-Bregen komt. En gelukkig, de waardzielt al wie het wel letter als plant. Tjen gong de scootjes pas de street met mijn coroon. En het waren een mooie street. En vanzelfs lieten we de beelden der Fashion en praten we er nu naar. Dat doen we met Sippie Tegelaar, een van uw verste analisten. En Jos Spijkerman. Hij is dit hier voor het eerst in het wedstrijdveld. En net als zieler, maar als skiertsruchter. Als zal hij dat zelf oors benemen, denk ik. Dat bij u zien de studio hier op de Batavier en uw verslagjouwer Andor Faber, die hebben deze keer naar de Waltas gestuurd, en het mooie pak onlutsen, want er is de Captain's Dinner. Dat dadelijk, maar nou eerst de beelden van de Tjoekemar en vanuit Ichten-de-Bregen. Kom je voor het scootjeshiel? Nee. Wij zijn meer voor de SKS. Ik zeg mooi een stukje worst aan, dan snij ik een paar stukjes van die... Nee hè, wij ook hier was. Nee, hoe het net? Dat IFKS is toch echt prachtig? Ja, weet ik wel, maar dat is een best een soort. En dan moet je de hele dag erheen. Met die A-klasse? Ja, die al weg zeker. Nee. Huh? Die mat nog? Oh, want je kwam met Gus weer om. Ja, dat kan. Ze krijgt. Dat wie de zee. Oh, nou, het zit zo verstaan wij ervan. Jo, een slokje. Ja, dat is een lemster slokje. Dat heb ik in een lemmerkaart, dus die bij een lemster slokje. En? Oh, ik proef net het verschil. Nou, op het scootjeshiel dan maar. Nou, en dat weer van de morgen om een oeres alve. Dus ik denk dat de flessen intussen wel leeg is. Welkom hier in de studio. Jos Spijkerman, zeker welkom. En Sippie Doek. Ik begin even. Mike Doos is het? Ja, graag. Ja? Het weer een rustige dag eigenlijk, Ja, hè? Voor, ja, absoluut. Ja, voor de referee, umpire of skietsruchter. Ja, we hebben net een goed Fries woord voor ook. Oh, Sippie? Nee, dat hebben we nog net. maar een quizvraag uit Dat zou schreeuwen? ik heel aardig vinden, ja. Ja. Maar het eerst hebben jij wat het precies is. Ja. En Oké. dan een mooi Frieswoord Ja, dus dan praten we eraan Ja. verder, maar het weer een rustige dag. Ja, absoluut. Ja, geen protesten. Er waren wat protesten op het wetter, maar die hebben ik op het wetter handelen. Geen protesten, oude na oude in voor de protestcommissie. En Jokoen mooi van het Sint-Signieter. Dan zei ik, jo. Ja, Dat was mooi van het Sint-Signieter. ja absoluut. Ja. Is het dan voor een skiterug de referee umpire ik spannend als een wedstrijd wel trogiet? Nee, ik wacht je al gewoon aan wat de wedstrijdleiding besluit. En als het net trog gaat, gaat het net trog. En als het trog gaat, gaat het trog. Ja. Ja. Het zou wel heel spietig westen, hè, als het net trogiet. Ja, nee, dit geweldig. En ik vind alle complimenten voor Saskia Westerhof, de wedstrijdleider. Want die moet dan wachten en maar hoop je dat er wien komt. En dan hij op een bepaald stuit al van nou, het komt niet meer. Maar het kan wel. Ja. Dus maar mooi wachten. En toen hebben we een geweldige wedstrijd gewoon. Het wie alleen nog wel de treien skippers die te betiet wien. En vooral Arend wisten de boer en ik zeker heerschap. Ja, dat zijn hele dure punten. Ja, zo is het. Dadelijk praten wij over die wedstrijd verder en vooral laten we ik beelden zien. Nou eerst maken we de oerstek naar de wal, want er is Andor Faber bij de Bobo's. Andor, nee, daar is die t-shirt aan. Net een mooi stropdasje voor?
Nee, we blijven maar gewoon in bij de omroep. Gewoon dus omroep Polo. En ik weet je nou bij restaurant de Tjonvallei dat nou het skippersbuffet losbarst. Ja, je kunt misschien een sjenje efter mij. Het ziet er heerlijk uit. Hamburgers, gehaktballetjes, salades. De skippers die kun je opvallen, alle oren vanzelfs ek. Je bij de Tjonvallei dus, vlakbij Ichten en Bregen. Want daar hebben we die zielerij. En dit is een hele wichtige locatie voor de zielerij bij Ichten en Bregen. Hier is de routebespreking. Hier is de protestkamer. Nou ja, we hebben die kijkt al van de skiertruchten. Een soort protesten wie er net. Dus het is wat dat onlang het restig hier. Maar op het terras, hier dat los en hier de meeste onvallen. Want dat ken je met het skippersbuffet. Nou, we zijn benijd wat er op het menu staat. Ga je hem eraan stik nog in? Captain's dinner? Nee, net. Nee? Nee. Ik weet het nog net. Nee. En lekker eten. Ja, nou, ik moet me ook weer voorbereiden voor de dag van morgen. Tje, Aha. zei je het. Maar wat moet erop voorbereiden? Nou, zie, ik maak je maar mijn camera opname van een van de klassen elke dag. En dan de jongste zeg ik even terug wat daarop stiert. En als de zielers de volgende dag wat van zijn litten ken, had zo'n uitleg vreegje over ook een vlagje hoena. Aha, Dus- er komt nog wel wat bij Sjen. Ik vind het leuk werk. Ja, want het is net volgens mij elke mooie jelfjachten, hè? Ja, wacht. Kom ik bij verder bespreking. spreekhoren. Ja, dan is de spreekhoren. Dan Ja. moet er een gesprek horen. Ja. We praten dadelijk verder. Zullen we eerst even naar de wedstrijd, Sjen? Heel goed. Ja, en die begin ik met een skipper die te sliep nog in eigen hier. Lucas, het is even Sjen, het zie je voor 12. Want hier is nog even een knipper makken. Ja, die heb ik wel nodig. Dat we wel letten worden in de tentjes. Ja? Ja. Maar kind dat als je zo mooi in dat kampioenschap maaidoggen? Ja, wij doen voor de gezelligheid mee. Ja, dat is hartstikke belangrijk. Het is weer gezellig. Dus, en de familie, dan hebben we er weer voor. Ja, je hebt toch voor de gezelligheid mee, maar ik neem toch gewoon voor wat meer. Het bier smaakt het beter als je bij de eerste rij bent. Ja. Zag je het? Maar een oerwinning smaakt het nog beter. Ja, nou dan met dat Jood maar eens een keer weer. Ja. Ja, dat zit er, dat met alle of zou juist herkennen het weer. Jammer, hè? Ja. Nou, jij trekt Hoe bij. Ja, in één keer wie daar geen win. Nee, ja, hoe staan maar. Ja, we hier denk ik wel eens een keer een gelukje deze week. Ja. Nou ziet het even zien. Maar we gaan ervoor. Ja, je kent ze staan er gewoon vol, hè? Die skippers die het voor de start vol vertrouwen binnen. Maar die start, dat wie hoort op het zoeken maar bij Ichten Bregen het grote probleem. Want er stier in Wien. De plande start om 11:03 wordt uitsteld. En dan is de bedoeling dat het om 3 uur losgiet. En als het dan Safir is, docht blikken dat geen één scootje de startline bakboord onvaren kan. En dus op een ei uitstel. En dan begint het wachten en nog eens wachten. Ek voor klassementsleider Klaas Kuperus met de 6 gebroeders. De bemanning zit noffelijk in het zintje, maar ze willen vanzelfs het liefst los met de wedstrijd. En dat hield ik voor haar een grootste bedreiging. De nummer 2, de jonge Jasper van vrouwtje Ozinga-Meijer, hier met heid Siep Njonkenhaar. Maar het zit al hier net op. Net alleen nog de scootjes dobberen maar wat op het zoeken maar. Ook de taskogers. Ze wachten mij haar allen op de start. Wedstrijdleidster Saskia Westerhof kinder alleen nog eerst niet oors van meidje. Maar dan krijgt voor jouw roeren, helle te wien on en kippen joet dogs van start. En als het startskot dan klinkt, dan binnen er treien die het valsk starten. Paul de Koe met de hoop op zegen, Arend Wisse de Boer met de 3 gebroeders en de nummer 3 van het klassement, de Wilde Wietse van skipper Sikke Heerskop. Hier zullen je hem draaien. In de richting van de bopperste tonne is het Marijn Alsthoorn met de Emanuel die het haar een goede start aan een vervolg jouwen. De Emanuel giet als eerste om de Boppenwiense tonne, maar daarachter de Grutte Pier van skipper Lucas Bauma. Het Zwarte Wief van Jaap Hofstee volgt op het derde plak. In de middenmoot is dan duidelijk dat de 6 gebroeders van Klaas Kuperus in het kruisrek de slag mist ha. Ze gaan pas als 8ste om de tonne. Maar hij kan de skeer behinden, want de grote concurrent vrouwtje Ozinga-Meijer, maar de jonge Jasper, maakt het er echt net een soort van in het begin. Ze is pas als 12e bij de tonne, krekt voor Sikke Heerskop, maar je weet, die moest nog een keer starten omdat er vals kwieën. En als de scootjes dan in het Vaderwiese rek zitten, behoudt de Emanuel van Marijn Alsthoorn zijn eerste plak. Hij leidt aardig wat skipslinktes voor op de nummer 2 en dat is het Zwarte Wief, maar Jaap Hofstee. Hij kan de tweede plak oernemen van Lucas Bauma en de Grutte Pier. Bauma kiest voor een orenkoers in de gate en verliest hij terug zijn tweede plak aan Hofstee.
En even later in de wedstrijd binnen net een soort verschoning. Wat opvalt is dat het dorp Jestermar van Gele Tadema het poer best zielt. Hier gaan ze om de onderste tonnen op het derde plak, krek achter Jaap Hofstee en het Zwarte Wief. Een goeie dag dus voor het dorp Jestermar, die we voor het eerst dit kampioenschap echt joggen in de voorrang van het veld. Vrouwtje Ozinga Meijer en de jonge Jasper doggen er in de middenmoot intussen alles aan om plakken te winnen in het veld. Maar dat gaat dreig. Ozinga Meijer bloot omdat ze in de plak hinnen zielen. En in het laatste kruisrek verhoort het er niet meer onder kop. Marijn Olsthoorn en zijn bemanning op de Emanuel winnen hier de wedstrijd op Ichtende de Brege, de Tjoekemar. Ja, het weer dus een spannende wedstrijd eigenlijk, Sippie. Ja, mooi hè. De Emanuel die wint je. Dat is het oude scootje van Jenne Woord. En het wiek een kampioenscootje. Dus dat is ook heel mooi dat ze nou een keer winnen. Maar de Wien won net een heel soort verschouwingen. Maar wat wel opvoer weer, dat Lucas Bauma, die ik even in het feestwest hier, en zei van nou, we moeten nou even wat serieuzer worden. Die startte heel goed. Die tweede als eerst bij de bopperste tonnen. Maar uiteindelijk komt hij uit op een 12e plak. Dus dat is net zo best. Dus ik zou zeggen, Lucas is er wel weer een restige jong. Ja. En de man voor. Ja, want dat heeft toch invloed. Ja, tuurlijk. Denk het wel. Ja, want het is wedstrijdziel. Maar hij zei het, we varen voor de gezelligheid. Ja, dat kent toch net? Daar leer ik helemaal niks van. Nee, ik leer er helemaal niks van. Daarvoor investeren ze vis te vallen, net alleen in geld, maar ik in tijd. Ja. En dan word je natuurlijk presteren. Ja, misschien is het hem even ontkomen. Zo kennen. Hij moest zijn verdriet even verdrinken van Juster. Dat wie het misschien ook, ja. We joggen eerst even naar de... Nee, we jaren natuurlijk even bij de winnaar. Supermooie wedstrijd en wij hadden een hele goede start. En dan zie je dat je vrij kan varen vooraan en dan vaar je een hele andere wedstrijd ineens. Geweldig. Wie is zenuwachtig? Nou ja, we hebben niet veel meer te verliezen dit kampioenschap. Dus we hebben vrij relaxed gevaren. En ja, ik ben echt super trots op dit team. We hebben zo'n focus gevaren. Als je weet dat we 4 hele slechte wedstrijden hebben gehad. Als je ziet wat er dan voor concentratie en focus is om te knallen. Het is echt geweldig. Nou, betekent het dan dat dit voor je eigenlijk een foutloze wedstrijd weer? Ik kan er niet meteen eentje opnoemen, nee. Nee, dat ging echt geweldig. Je zag dat de wind daar bovenin van rechts kwam, tussen die eilandjes door. Dus we zijn elke keer in het kruisrak helemaal die kant op gegaan. En dan kon je een geweldige lift meepakken naar de bovenboei toe. Dus dat ging hartstikke mooi. Ja, want dat weer wel duidelijk. Je hebt hier meteen de goede slag te pakken. En dan is het puur een kwestie van focus en trok in. Ja, natuurlijk op de bootsnelheid focussen met z'n allen. Het Zwarte Wief zat achter ons en die had een hele mooie snelheid. Dus die kwam ook nog vrij dichtbij in de laatste voor de Winserak. En toen werd het nog een beetje verdedigend zeilen. Nou, hartstikke mooi. Ja, op Rjochte, Bliedskip en Grutskens eigenlijk, hè? Ja. De cowboy op het water, hè? Heerlijk, ja. Nou, wat hij zei van die focus, nou, dat voel dus ik op. Want wij varen er natuurlijk heel dichtbij en eromheen. En zo, dan zie ik je wel een beetje eercontact, hè? Maar de speedboot. En dan zie je bij hun dat ze er helemaal niet niet zeggen. Ze bleven geconcentreerd. Ja, alle jaar aan boord. Ja, fantastisch. Ja. Zul je als referee naar die wedstrijd, kun je ervan genieten? Ja, maar ik zeg net zoals het orenmeesken ernaast juggen. Nee, ik zeg eigenlijk helemaal net wie voor onluid of achter onluid. Geen idee? Nou, ik heb wel een idee. Maar ik zeg nou werd skip elkaar bij me naar binnen. Ja. Want dan worden de regels ingedingd. Dan ben de regels ingedingd. Werd ze dichtbij elkaar komen. Ja, dan moet ik dan wezen om te zien dat ze bij me naar omgaan. Ze de regels voorschroeven. Ja. Nou, dit is weer een mooie winnaar, joh. We doen even de die-uitslag. Nou, het is duidelijk. Marijn Holsthoorn, Cowboy Marijn op 1. Zwarte Wief op 2 van Jaap Hofstee. Het dorp Jestermar, Gele Tadema. Wat we al zeiden, mooi dat die ik Bob in zitten. De 6 gebroeders, Klaas Couperus, stabiel as usual op het 4e plak. Lietse Lies op de 5e plak met Tony Brundel. De eenvoud, Remy de Boer, zegde. De Utentus van Florian Zwart. Sande, de Raderoek met Michiel Kalsbeek op de 8e plak. Dan vinden we 9e. Vrouwtje Ozinga Meijer, die zal net heel blied wezen. Van de jonge Jasper. De Eelkje 2, Jeroen de Vost, 10e. De jonge Rijn, 11e. De Grutte Pier, 12e. Tretjen, de Strietber. De Wilde Wietse, 14e. Ja, Sikke Heerskop moest op een ei starten. Paul de Koe, 15e. En Arend Wisse de Boer,
laatste. En dat brengt me bij het algemeen klassement. En dat is best nog wel spannend. Hè? Klaas Peres met 10 punten op nummer 1. Volgt terug het Zwarte Wief met 14 punten. 19e punt erachter, vrouwtje Ozinga-Meijer, de jonge Jasper. Sikke Heerskop dan, Sontje punt 9. En Arend Wisse de Boer op het 5e plak met 23 punt 9. Dan lees ik de punten net meer voor, die keer zelf wel even zien. Tony Brundel zegde, Lucas Bauma zonde, Gele Tadema 8e, Sibo Siesling 9e, Marijn Oosthoorn 10e, Florian Zwart 11e, Michiel Kalsbeek 12e, 13e Jeroen de Vos, Erik Jonker 14e, Remy de Boer 15e en Paul de Koe stiet laatste. Dan ben je heel bijpraat. Laten we het dus even hoe die staan, hè Sippie. 4 punten verschil. Nou ja, was ik al zeist van Klaas Peres heel stabiel. Nou, dat is ik stabiel, want zijn minste wedstrijd is die fjouwer. Ja. Nou, dat is natuurlijk geweldig dat hij dat zo doet. Nou, het is nog een hele jonge skipper. Ja. En zijn hele jonge ploeg. En doch dat dan maar eens. En nou, ik bij deze wien. Maakt het net uit, hij is nou weer vierde. Ja. En hij zit er heel goed voor. Dus het zou zomaar wezen kunnen dat we een hele jonge skipper krijgen die kampioen wordt dit hier. Ja, en nog net hier zo heel lang in die A-klasse. Tredde hier. Nou, maar 3 hier. Ja, dus nog dat maar is 3 heel knap. hier. Ja. Heel knap. Dat stabiele ziel van Ierse scootje, waar zit dat hem in, denk je? Nou, ik heb het idee, maar ik ken ze net zo goed. Ik denk dat die jongens ik heel serieus binnen. Dat die er echt van gaan. Die doet er alles voor om dat scootje zo goed mogelijk te varen. En wat ik wil doen is dat ze net gigantische risico's nemen. Dat zei hij zelf. Hè? Ja, want we dat boetende kwesties met de referee. Mhm. Ja. Maar ja, dat kun je als ik verwachten van het dorp Jestemar, maar de Tadema's. Daar hier ik persoonlijk volle meer van verwachten. Want die ben ik vaak heel, die zielen heel netjes, ik stabiel. Maar dat is nou dit hier even net zo. Gelukkig zitten ze er goed bij. Ja, wat moeten we van vrouwtje Ozinga zeggen? Ja, dat weet ik net. Ik weet net hoe dat... Voorheen wie het zo dat als zij een keer daar wat middenin ziet, dan kwamen ze maar de jonge Jasper en haar bemanning, scoden ze stadig gewoon in een slag naar voren. En dat is juist nou is net. dat van de week ik wel een beetje gebeurd. Ja, dat ze toch wel naar voren maar je scholen. hoort dus net. Nee. Je hoort net. Nee. Nou ja, het is natuurlijk wel zo dat deze groep zielers, deze A-klasse, die is natuurlijk ik wel onalcoholwegen, want dat selecteert hem heel iets meer uit. Ja. Dus ze zijn sterk. Ze zijn allereerst sterk. Ja. En het is spannend. En dat is mooi. Ja, dat willen we, hè? Ja, zij is het. We beginnen weer naar de wal, naar Andor Faber. Andor, begint het er al wat drukker te worden? Ja, het begint langzaam alweer wat binnen te streamen. Ook efter mijn shirt, dan zorg ik dat het terras al wel aardig vult binnen. En ik denk dat dat een goede zaak is voor de organisatie hier. En de reden dat wij hier binnen, ja, dat is vanzelfs ook mijn reden. Dat is omdat het bestuur van de IFKS Jerk is. Sikkel Helder hier binnen vastzitten. We binnen al een heel eind onderwijs. We gaan nog maar 2 dagen. Ja. Hoe begint het onnota? Want ja, daar vanzelf een heel soort veroringswest in het vattraject. Ja, nou ja, we zijn natuurlijk ontzettend blij door het Verenigd Nota. Met name het waar. Altijd heel wichtig. Nou, we hebben eigenlijk nog het liekert ze wat een aanlasting te worden van de Gutte aan, maar toch net. Toch een mooi winnen om een wedstrijd te zien. Dus het is fantastische omstandigheden. En die verorings, ik zei het krijgt al, onder oren qua gewicht had het wat te krijgen. Ja. We gaan nou een umpire op het wetten. Ja. Hoe zorg je hem daarna als bestuur? Nou, die gewichtsverhoring is natuurlijk heel nieuwsgierig. Dat is van op de skippers echt zelf ontwikkelen. En nou zie ik hele grappige effecten. Want ik weet nog dat het mensen van het scootje Zwarte Wief, uit Tienje, de een van de lichtste scootjes, die maken zich buitengewoon zwaar hoe het nou maar meer waren. Gensu en Sjoch. Joet worden ze 2 en ze zitten steeds vooraan. Dus dat is heel aardig om te zien hoe dat uitpakt. Maar die proef, maar die skietsruchter op het wetter, de umpire. Sommige mensen vinden hem zo daadkrachtig dat ze een empire nemen. Dat voldoet tot nota, is in elk geval heel goed. Dus juist, wij hebben het dienen om meer nadruk nog op regelbeheersing vanwege de veiligheid te lezen. Ja, je zegt het gewoon werkje. En dat we even zorgen naar die umpire, dat is een betellen kracht. Ja. Je hebt qua financiën wat dreig over zo'n laatste tijd.
Is dat de verantwoording bij je? Ja, dat is wel goed te verantwoorden, want het gaat net om een hege beleening. Het is een vergoeding, maar het is een professional. En als je dit doet, dan maak je het hier met dat niveau met het versus, moet je er gewoon net aan beginnen. Man had een statuur, dat je zag gewoon dat werkt. Die zit zelf hier boven die materie. Het internationale ervaring als zielsruchter. Dus dat moet je wel op die manier doen. Maar het zit er net doorheen. Het gaat net om hele grote bedragen. En wij vinden dat ook als zeer verantwoord. Is het echt een heel stuk veiliger worden voor jou op het wetten bij de wedstrijd? Wij denken dat het helpt. We hebben natuurlijk deze winter intensief met ons leden over de veiligheid praten. Ben ik een tal nieuwe maatregels genomen, worden wat ongescherpt, worden weer eens even opfrist. Maar vooral dat je de mensen zijn, het zit echt vooral in je hol. Als dat knopje net omgeeft van winnen en dan maar je verbotsen. Dat veiligheid net voorop komt te zien, dan gaat het net slagjen. En nota, je moet de dag niet prijzen voor de avond gevallen. We hebben zelfs nog 2 dagen. We gaan nog 2 keer, maar de nota liep het dat goed. Ja. En dat we nou even hier naar Sjugge, Ichtene Bregen. De biskippers die zeggen, dit is net een ideale locatie. Wij kunnen ons volskippen net onder de Bregen door. Wij kunnen net op de Tjoekemarkt komen. Ja. En daardoor twijfelen ze aan deze locatie. Hoe zorg je hem daarna naar die verhalen die te rondgaan? Ja, dus die verhalen rondgaan, dat gaat natuurlijk altijd. Hè. Deze locatie vindt het wedstrijdcomité is hier erg vies mee. Het wedstrijdcomité vindt het heel mooi wedstrijdwetter om een mooie baan deel te lezen. Het is echt voor het publiek binnen mooie locaties, maar voor het ziel vindt het wedstrijdcomité dit heel een goede locatie. Maar het gaat u dadelijk om de scootjes. Het gaat om de scootjes en het wedstrijdziel zit bij die scootjes voorop. Maar dit comité doet vreselijk beste mensen hier feiten ontvangen. Vroeger we in 2 dagen in Ichtene Bregen. Maar dat is gewoon een oorontwikkeling. En dat is dat 30 jaar verlien. Dan slepte en kookte en at iedereen op het scootje. En jullie hebben ze alle jaar of zelf een groot volskip of een chatterskip hier die het meegeeft als accommodatie. Ja, en die kinderen net onder terug. Dus dat zijn dingen, dat brengt de tiergeest mee en mij. Maar voorlopig litten wij. Als skippers bijna waren, dankbewijs dat een ploeg vrijwilligers zich inspant om een zeer gastvrij te ontvangen. En dat gebeurt heel soort. Dat zul je hem weer even op het terras van het Jongenvallei. Zij is het. Voorlopig bleef er gewoon op het zoeken maar bij Ichtene Bregen zield worden. De umpire. Wat een complimenten van de voorzitter van de IFKS. Ja, hartstikke leuk. Ja. En hoe bevalt het zelf? Ja, ik vind het zelf hartstikke leuk en interessant om te doen. Mijn ervaring met scootjes wie net zo groot. Nee, maar, want hij is nog nooit op een scootje zitten. Nee, nou nooit. Nee. Voor mij is dat na je klasse, een na je boord, die ik misschien eerst wil leren kennen moeten. Maar dat slaagt het aardig en in het veld kan ik toch zien wat er gebeurt. Ja, en wat dorst? Wat ik in feite doe, is in plaats van achterhouden in de Kamer bij de protestcommissie de beslissing neem ik de beslissing voor de protestcommissie op het wetter. Dus de Sielesheim-protest, die vinden dat de oor het net goed ducht. Dan zeg ik op het wetter wat ik ervan vind en daar kunnen ze dan hun conclusies uitlokken. Ja, en mat ze dat dan? Nee, dit hier hebben we er nog verkozen dat ze vrij binnen om hun advies op te volgen. En dat ze dus zich vrij binnen om hun straf te nemen of net. Als ze er net maar eens binnen, dan gaan we gewoon weer om naar de oude methode en gaan we naar de protestcommissie in de Kamer en dan zie je wat eruit. Dus dit hier mogen ze nog kiezen, maar misschien in de toekomst moet ze misschien wel de straf nemen. Dan moet het. Dan moet het. Ja. Maar goed, dit is even een gewenningsproces. Ja, ik denk dat het voor hun wennen is. Zo'n mansje op het wetter die vertelt wat er gebeurd is en net meer zelf een beslissing. Ja, want hoe gaat het toch nou daar? Ja, ik vind het hartstikke mooi gaan. Ik heb wel morgen dat ze rustiger worden in het begin van de weken. In het begin van de weken wie dat nog heel raar. Dat mansje dat daar rondvaart, maar die vlaggen die de beslissing neemt. Maar ik merk nou dat als ik nou bij een boppetonne kom, dan worden de situaties minder. Er wordt minder roegvaart, er wordt minder dicht bij me in de vaart. Dus ze letten meer op van wat ze doen en de regels worden beter volgen. Ja. En wordt het er veiliger van? Want dat is wat Sikko heel duidelijk zei. Absoluut. Ja, absoluut het er veiliger van. We hebben minder schade, we hebben minder botsingen, we hebben minder kracht. Dus ja, het wordt er 30 ik veiliger van. Ja, hoe zit dat nou, Sippie?
Nou ja, ik vond het wel aardig om te jaren dat de umpire dat die inzet wordt bij de medal race, bij de Olympische Spelen. Dus net bij de orenwedstrijden, alleen nog bij de medal race. Ja. Nou ja, het was natuurlijk zo dat de skippers die winnen haar eigen ruchter. Hè? Ja. Die bepaalden zelfs van nou, ik zet een vlag of net, of ik loop hem voor de finish eruit. Dan kun je, nou dan stiek je me de hoorn uit het en dan zeg je, nou ja, ik zit Safir voor die oren die met het oor die Laat maar zitten. Lid maar zitten, kleer. Dus daar winnen ze eigen baas hoor. En nou is er zo'n man op het wetter en die neemt al dadelijk zijn beslissing en die zei dan van, nou een extra rondje draaien, want dat is een straf bijvoorbeeld. Hè? Ja. Draai nou maar eens een keer een rondje en dan kan die oor, die kan dan de vlagen eruit halen. Maar dat hoeft zelfs net. Nee, dit hier hoeft dat dan net. Nee. Bij normale was het ook Ja. onhelst bij medal race. Dat was zo. Als ze protesteren en de umpire neemt daar een beslissing, dan is het dienen. Dan kan er net verder. Nee. Maar dit, bij de IFKS hebben we nog verkozen om dat die stapjes te doen. Hij kent opvolgen of nou net. Nee. Maar normaal gesproken zou het dan dienwijzen moeten. Ja. Dan zitten ze vaak met scootjeszielen van het is ik een beetje glokszielerij zo nou en dan. Maar wordt het nou net nog meer glokszielerij, want in dat boordje in de buurt, dan kan die bepalen dat het wel of net een strafrondje wordt, ja dan nee. Is hij hier scheidsrechter genoeg? Ja, ben je er net, dan heet het niet zo. Dat heeft de gelijk in, absoluut. Als ik in de buurt ben, dan kan ik de beslissing nemen. Als ik net in de buurt ben, net. En op zich geen boorten, maar in een umpire, dat is net genoeg. Nee. Als dit terugzetten wordt, als het goed komt, dan moeten wij maar meer umpires op het wetter komen. Ja. Hoeveel hebben we dan nodig? Ik denk nou van traaien. Ja. Traaien umpireboorten. Dan heb je alle hoeken van het dan hebben we 90% van de incidenten hebben wij dan zien. Ja. Ja. Ja, en dan wordt misschien de protestcommissie overbodig. Ik kan die voorspellen dat het betellen worden, Mat. Ja. Dat net gebeurt. Oké. Dat hoop ik net, want ik verzin er mijn bal allemaal. Ja, want dat moet ik eigenlijk toch nog even tussen terugvreten, Sippie. Ja. Prachtige scootjeszilm. Maar in Rio, daar moet je wezen. Ja. Helaas is er in Rio dit hier geen Nederlandse scheidsrechter. Dat hier eigenlijk wel moeten, want we binnen een groot dat werkt toch ik. Ja, dat werkt toch ik. Ja, we hebben een hele goede verzetburger in Nederland die daarheen hem zoeken. En dat is helaas op het laatste moment net er ook in. Ja. Misschien een volgende keer. Japan is ik mooi, toch? Ah ja, zij is Tokio. Ja, maar dat dit is dus jouw beroep en dat hebben we nog net horen. Maar deze man heeft dus ik een GoPro op, hè? Een cameraatje. Ja, we hebben het wel in beeld zien, dat hij hem net zo. En dat broekje dus als ondersteuning? Ja, ondersteuning. Als de ziel er tijd bij me komt van Jos was nou eens uitlezen waarom als die rode vlag stond haast. Dan kan ik hem op het filmpje zeggen van wat ik zie. Ja. En aan de hand van die beelden kunnen we dan vaak praten over wat er gebeurt. Ja. En er zijn dus een soort scootjes, die hebben dus ik een GoPro aan boord. Ja. En die kan dat dus broeken bij de protestcommissie. Dat is ik bijzonder. Ja. Nou, ik vind het een heel interessant fenomeen. Takom hier maar weer? Ja, wat mij betreft graag. Maar dan nog even met twee collega's erbij. Hè? Graag, collega's dan moet die honorarium wat mee onder. Dan bent wie al zo leeg, zou je zeker. Ja, we gaan weer even naar de wal, naar Andor. Ja, werk ik nog heel dit jaar bij de Tjongervallei binnen. Werd de meesten lekker om het eten binnen. Het skipsbuffet. Tineke Beek, je binnen van de organisatie hier in Ichtenbrere. Je zet het al je rapporten. Gaat het wat goed? Bevalt het al je wat zo? Ja, we gaan echt een superdag, Joert. Juster begonnen je al met onze traditionele scootjemerken in het prachtig mooi waar. De scootjes die ronje binnen een prachtig mooi decor. Nou, Joert, ik weer een superdag. Alle wedstrijden zijn teruggegaan, geen protesten. En de besten ga je weer won. Geen protesten? Ja, maar protesten hier misschien hartstikke vol west. Want ja, dat wordt hier is de protestkamer. Ja, dat klopt, maar uiteindelijk gaan we toch geen protesten. Is toch beter? Ja, we halen jou dat je zo vol mogelijk mensen binnen, omdat ze het je net zin hebben. Nou, dat liep het wel aardig te slagen, ook zo om je heen, want het zit aardig vol op het terras. Je organiseren dit voor zelfs maar een heel soort vrijwilligers. Ja. Ga je misschien wel een beetje pech, want je zit tussen sleet in, werd een grote feest in zit, werd heel soort bemanningsleden heen en weer. En tussen de lemmen werd misschien al een heel soort scootjes heen en weer vermoord. Nou, dat vind ik een hele mooie vraag. En door vragen aan mij hebben wij net een beetje pech. Ik wil hem heel graag omdraaien, want ik vind dat de IFKS een hele soort geluk had. Want de IFKS als prachtig merk dat die zich verbinden aan het grootste mar van Friesland. Nou, een betere keuze hebben ze net meidje kent. Dus wij zijn grutsk. Er komen gewoon genoeg mensen hier op je evenementen die je organiseren hoor.
Natuurlijk willen we graag hier meer meesten. Dat roepen we elke keer. Maar wij snappen heel goed dat er ik wat zaken binnen die meidje dat net altijd mogelijk is. Maar wat ik zei, het is voor ons, het jouwt ons juist een extra uitdaging om nog meer ons best te doen. En wij zijn blij, maar het terras zit vol. We gaan straks een prachtige prijsuitreiking. Dit hier is aan uw gunst dat hier de prijsuitreiking voor het meest originele scootje is. Daar ben ik heel dankbaar voor. Dus hier zit een hele stralende Tineke Beek. En met mij de hele lokale IFKS-commissie. Wij zorgen weer waarom op een geweldige dag. Hier dus, in Ichtenbregen, dat Joetzield is op de Tjoekema. Nou, zo kan ik bij de VVV van Ichtenbregen aan de slag, zou ik zeggen. Morgen weer een mooie dag, Jos. Ik dacht het wel, ja. Op Lemmer, in de baai, windkracht fjouwer, heb je het? Ja, treien, fjouwer. Oké, Ja, oké. we weten het net precies. Oké. Je moet alle windkrachten al voorbij komen. Oké. Net. Maar het wordt spannend. Ik hoop het. Het wordt een mooie wedstrijd. En dat doen we morgen in elk geval de kwarte broek in aan, Jos. Oké. 24 graden. De wind komt uit het zuidesten. En nou ja, die windkracht, ik heb van de middag 2 het, fjouwer. En we beginnen over tussenin zitten. Treien. En ik begin toch maar een liedse voorspelling. Wat wordt het? Wordt het Klaas Ik denk die grote M, ja. Die grote M is Makkem. Ja. Klaas. Die bleef het Jou ook een hele Jos grote bij. Ja. Geen risico's. Nee, zij is het. Absoluut. Nou, ja. Tier dank voor de komst hierheen en heel veel succes. Dank u wel. Tier dank, Sippie, voor die bijdrage in het Scootjesjournaal. En wij zorgen jou heel graag morgen weer om. Op de Lemmer. Doeg. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .frl.